En ik heb op dit moment aan tafel de heer Nout Geboers van Vlanderijn en Geboers. Klopt. Zeg ik dat helemaal goed? Dat klopt, dat is helemaal correct. Ja. Ja. Waar kunnen we jullie vinden? Wij zijn een bedrijf gevestigd in Venray. Voor de mensen die Venray een klein beetje kennen, Leunseweg, politiebureau zeg ik altijd, achter het Heilig Hartbeeld. Daar zit u een prachtig rood pand. Beneden zitten wij op de benedenverdieping. Voor iedereen heel herkenbaar. Ja. Okay. Weten we jullie in ieder geval te vinden. Volgende vraag, wat doen jullie dan? Ja, wat doen wij? Ja. Wij zijn een bedrijf dat zich bezighoudt met invordering van facturen. Dat wil zeggen alle openstaande posten, wij doen incasso, maar wij doen het incasso-traject van A tot Z. Dus mocht het niet zover komen dat we met minderlijke betaling een vordering betaald kunnen krijgen, dan gaan wij over tot een gerechtelijke fase. En dat wil zeggen, we gaan die zaak ook voorleggen aan de kantonrechter. Dus wij procederen ook. En uiteindelijk, als het zo nodig mocht zijn, leggen wij zelfs beslag. Okay. Ja. En hoe vaak komt het voor dat een zaak voor de rechter komt? Ja, ik denk dat in zo'n 30% van de gevallen de zaken voor de rechter komen. 70% van de zaken proberen wij toch minderlijk af te doen. Dus waarbij geen rechter nodig is. En dat noemen jullie middelijk? Ja, dat noemen we minderlijk. Dus dan... Minnelijk, sorry. Minderlijk, ja, heel goed. Zijn jullie uitsluitend een lokaal bedrijf? Wij zijn van oorsprong een lokaal bedrijf, wil zeggen gevestigd in Venray. Maar inmiddels zijn wij in een landelijke organisatie met 15 vestigingen. En doen wij heel Nederland met 15 kantoren. En hebben jullie ook nog plannen om verder uit te breiden buiten Nederland? Ja, waar wij, vanwege de grens waar wij zitten in Duitsland, daar zitten we natuurlijk zo dichtbij. Dus een logische stap zou zijn dat wij ook richting de Duitse markt gaan. Maar dat betekent met name dat wij geïnteresseerd zijn in bedrijven die in Duitsland gevestigd zijn. En vanuit de Duitse markt factureren naar Nederland. En juist die incassoproblemen voor hun facturen, die zouden we dan heel graag willen oplossen. Okay. Ja. Dus bij deze is dat al een kleine oproep wellicht? Dit is echt een oproep en alle Duitse mensen die ook zouden kijken via YouTube, etc. Kom naar Vlanderijn en Geboers, wij lossen het op in Venray. Okay. Ja. Ik mag jullie geloof ik ook feliciteren, want jullie hebben hier op de beurs een prijs gewonnen, namelijk voor de meest aansprekende stand. Ja, heeft u de stand al gezien? Heeft u een beeld gekregen? Ja, ik heb hem gezien. Het oogt als een hele gezellige oude huiskamer, zeg ik dat goed? Ja, het klopt helemaal. Het is eigenlijk heel terug naar onze basis dat wij zeggen aan de eettafel worden de problemen opgelost. Dat geldt ook zowel voor de ondernemers, maar natuurlijk ook net zo goed voor particulieren waar we mee te dealen hebben. En wij proberen heel laagdrempelig aan die tafel zaken op te lossen. En dat is ook meer wat we uit willen stralen ook naar de markt toe. Okay. Ja. Dus dat gebeurt ook echt aan tafel? Ja, regelmatig worden we de zaken gewoon aan tafel besproken en proberen wij toch in een persoonlijk contact de zaken weer netjes voor elkaar te krijgen. Ja. En hoe hebben jullie het dan bereikt dat jullie die prijs in de wacht hebben gesleept voor meest aansprekende stand? Ja, ik denk dat het aan de ene kant is het de uitstraling, aan de andere kant ook geeft de stand een echt gevoel van ik ga stilstaan, ik wil eens kijken waar zijn zij mee bezig. En de stand nodigt echt uit om eens lekker naar binnen te lopen. En daar is denk ik, zijn ze erg van gecharmeerd geweest. En hebben jullie ook echt heel veel bezoekers naar binnen gehaald? Nou, het mooie is dat de bezoekers eigenlijk doordat ze stil blijven staan automatisch wat bewegen richting stand. En daardoor vrijwel automatisch door ons aangesproken worden en makkelijk naar binnen gaan. Ja, precies. Ja. En in plaats van dat jullie naar binnen gaan, halen jullie nu de mensen eens naar binnen? Ja, en nu halen wij dus makkelijk de mensen binnen en dat is eigenlijk ook heel erg leuk om dat zo te doen. Okay. Ja. Wat onderscheidt jullie bureau ten opzichte van andere incasso- en gerechtsdeurwaarders? Waar wij ons namen onderscheiden, en dat stralen we ook weer uit in de stand. Wij proberen nog steeds met eer en respect de zaken te behandelen. We proberen met name ook heel veel oog te hebben voor de mensen die de problemen hebben. Ook de bedrijven die de problemen hebben. En in die sfeer proberen wij de zaken gewoon strikt en correct op te lossen. Maar zeg je daarmee dat andere deurwaarders dat niet doen? Ja, misschien met wat minder geduld. Misschien dat wij zeggen van wij hebben ook respect om mensen die op een gegeven moment in een dermate schuldenpositie terechtkomen dat ze het zelf niet meer aankunnen en niet meer kunnen overzien. Daar bemiddelen wij ook in, daar hebben wij ook hele goede contacten in. En daarvan worden onze medewerkers ook heel duidelijk in getraind om daar oog en oor voor te blijven houden. Om die mensen goed te helpen in plaats van dat we ze maar via wat toch straffe hand laten afglijden naar een situatie waar ze zelf helemaal geen grip meer op hebben. De menselijke maat is dus heel belangrijk voor jullie? Ja, de menselijke maat, daar staat Vlanderijn voor bekend. Wij zijn aan de ene kant wel streng, maar wel heel erg rechtvaardig. En dat is ook ons motto waarin wij dagelijks onze mensen laten werken. En ook op die manier de facturen toch nog steeds proberen te incasseren. Ook in deze wat lastige markt. Ja. De economische crisis, betekent dat voor jullie hoogtijdagen?
Ja, het betekent aan de ene kant hoogtijdagen zeker. Aan de andere kant wordt het ook steeds lastiger om te incasseren. Dus ondernemers die heel laat pas met hun facturen aankomen en dan in één keer een noodkreet geven van dit moet geïncasseerd worden. Ja, die kan ik alleen maar oproepen, kom veel eerder. Want juist in deze crisistijd is er gewoon steeds minder tijd, ook aan ons gegund, om nog op een prettige manier en succesvol te kunnen incasseren. Mag ik jou heel hartelijk bedanken voor dit korte gesprek. En wellicht zien we elkaar nog een keer echt aan tafel bij Venray in Bedrijf aan tafel. Oké, heel goed, graag. mag ik jou nogmaals bedanken. Graag Goed zo. gedaan.